Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra en Rabobank. Madame Cour, Madame Monsieur, maak ik goddelijke oor. Het begint nu van spas, dochter in was. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Ronnie en Johnny gaan Nederland verlaten. Met het geld dat ze verdienden als draaigestieren gaan ze hun heil zoeken in Italië. Ja, met al de breuzel dat vrijhand met de belastingen en al dat vergunningenwerk hebben trouwens, dat doen we niet meer met. We hebben genoeg verdiend, maar nu, ze vervoed. Ja, met pien in het hart verlassen van Limburg. Na het mislukken van de kapperszaak, de carnavalswinkel en het evenementenbureau hebben ze via een advertentie een camping gekocht in een dorpje aan de Middellandse Zee. Eén Uno. Oh, Fiat Uno. Ja. In Ik Vertrek volgen we Nederlanders die op het punt staan te emigreren. Ronnie en Johnny uit Kerkrade vertrekken over 2 weken naar Italië, waar ze een camping hebben overgenomen. Maar eerst vieren ze nog een afscheid van hun familie en vrienden. Ik kan niks aan doen. Die gewoon dat nooit redden in Italië. Nee, dat kunnen we niks. Wat de bedoeling is, de 5-sterren resort camping, waar Johnny met de uitstraling van een TFF. Ja. En die kan ik vertellen, ons het allemaal van harte welkom. Kom ik naar Italië. Dat is een aderlating voor de cultuur in Limburg. Dat is een aderlating voor het toneel. Voor de Madame Cour. Wat gaan we daar nog maar doen? Gastenkamer, van vertrekken. Ik snap het niet. Als die maar weten waar ze aan beginnen. De Italianen, die Turken, ze hebben grote werm. Voor ons zwemmende dekkers. En wie is een Italiaans dan? Auguri is aanig tegen de Italiaanse regering. Gefeliciteerd. Ronnie en Johnny komen. Je gaat nu in Italië alles goed maken wat er net goed lukt. De situatie in Italië zal rap verbeteren. Hij in Limburg zijn gewoon kapot ervan, want wie moet het nu met Limburg weer? Maar Ronnie en Johnny naar Italië, dat wordt een groot succes. De dag na het emotionele afscheid vertrekken Ronnie en Johnny naar hun nieuwe bestemming. Aangekomen in Italië is er maar weinig tijd om even op adem te komen. Kom Johnny, uit de hengem jong. Oh. We gaan het oespakken. Ja. Hand genoeg te doen. Werk aan de winkel. Op, Ja. aan die arbeid. Ja. Ron, wat ik dich allemaal al een keer al willen vragen. Ja. Die eerste keer dat du mich zoogst, was dat toen liefde op het eerste gezicht? Wat moet ik zeggen? Eerlijk zie je. Ja, zeg het maar. Volgens mij hou ik een stuk in de kloten. Ja. Oh, Ron, en ik ga de kneuf af, weet je dat? Ach, Johnny, kom op, jongen. We zijn in Italië. Het land van de zon. Oh. Het land van
Amore. Ja, amore, amore. Verzet zij alleen maar in Italië, omdat ze toen allemaal naar het programma Ik Vertrek had gekeken. Wenn het aan mij had gelegen, dan zouden we nu bij Adam zoekt Adam. Vips in de blote bips. Ja. Oh ja. Ja. En wanneer de Michel je leien, Ja. zoals ze nu in het programma Help, mijn man is homofiele klusser. Oeh. Pak. Maar gewoon, die eerste keer best het toen misschien gevallen voor mijn sexy lichaam. Voor die sexy Kijk lichaam. maar een schot. Eigenlijk meer vanwege die hoogbegaafdheid. Oh, dank u. Ja, voorzichtig, de doos is kapot. Oh, Ron, wat stinkt die door, zei? Ach, die ben ik Maar, in sukken, die God. ben ik in sukken. Rustig, rustig. Kijk eens wat ik hier in... Ja, dat zijn stinkjeesjes. Wat? Maar wat ik hier in hang, dat is het zwart geld wat we verdiend hand met het dreigestirren. En omdat de douane net op het idee zou komen die kist op te maken, had ik er romme doekjes ingeduid. Oh, en doe me maar zeggen dat geld niet stinkt. Oh. De maffia kan nog het van die glieren. Ja, zeker. Ik zal de zeggen, er kunt direct ieder moment een stagiair. En dan had ik geregeld van Camille Oostwegel. En die kunt ons helpen de camping om te bouwen tot Campeggio Ronnie e Giovanni. Ja, dat is het. Waar is dat nou weg? Giovanni. Dat bist du, du Udder. Oh, ben ik dat? Giovanni. Oh, Giovanni, ja, maar Andiamo. nog even eraan wennen. Giovanni, ja, wacht, ja. Madame Koe, Madame Koe, daar wordt gelachen, je wordt gedanst, daar wordt gezongen. Madame Koe, Madame Koe, met veel en ook zeker met geen jongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Michel, meer vandaag jong een meisje. Hold ik maar vast, straks heb ze last. Pien van lachen, tranen toujours. Madame Koe, daar wordt gelachen, wordt gedanst, daar wordt gezongen. Madame Koe, Madame Koe, met veel oude, maar ook zeker met geen jongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, maak ik klaar op de kermoer. Ik heb nu veel spaas, nog te rimmers. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Toch had ik het idee dat verget vergeten zijn. Oh ja. Questo Campeggio Ronnie e Giovanni? Ah, du bist bestimmt stagiair van Kastelen Camille, hè? Ja. Gelukkig geen meetje. Hoi, ik ben Nigel uit Wiert en ik moet hier komen helpen deze camping om te toveren. Oh, een tovenaar uit Weert. Een Hans Knokje met een klein stokje. Ik bedoel natuurlijk alle gekheid op een stokje. Ja, natuurlijk. Ja. Hallo, ik ben Ron en dat is mijn assistent Johnny. Assistent? Wenn ze zo begint, dan pak ik mich de bus naar heen, ja. Goed, jong, we kennen die hulp goed gebroken. Ik zou zeggen, pak die kist al, die hingestund, dan kannst du in ieder geval wel beginnen. Ja? Oh, wat gebeurt er? En, hè? Oh, kijk daar komen de spulletjes uit Limburg. Hé, kijk, hoe strekken ze nog onder elkaar? Oh. Mijn god. Oh, voorzichtig. De aanhang aan. Oh. Wat zou je jongen zitten? Nee. Wat? Erik. Zijn die in kalet erop gesprongen? Ik weet het niet. Ik had het niet Mijn gedaan. god, hast du die ingepakt? Nee, echt niet. Verdomme, de hele tijd gedaan, hé. Ja, sorry. God, gloeiende. En wat is dat dan, hé? Wat is dat dan? Zullen we kijken? Oh, zakkertje, dat er niet nog warmer. Nou, hoe is het niet met z'n douchen, jong? Ziekenaas. Pak die kist uit, maar ben vreselijk voorzichtig, want de Johnny had alles ingepakt. Alles is breekbaar, alles.
Netteke! Misselijk. Oh, ik ben even weg. Netteke! Ik sta toch Ja. vermissen nog een doos. Ja, maar zo'n grote. Hey, hallo, kom maar. Netteke! Nee, Netteke, ik weet wel dat ze voor leeft. Wat is Netteke dan nu? Ja, maar wat is dat? Het stinkt het, hé. Ja, dat zullen die rommedoekjes wel zien. Nee, rommedoekjes. Dat is geen rommedoeken. Ik ben het niet geweest. Nee, wij dan? echt niet. Oh, Netteke. Goed, ze ons niet missen. Nou, eerlijk gezegd dacht ik, die twee gaan het niet redden zonder mij door in Italië. Oh, nee. Maar ben ik vroeg dat ze nog even is bij ons. Maar wat stinkt het hier? Gadver, dat is het riool. Nee, het is ook meer zweetvoet. Nee. Oh, gadverdamme, dat is die doos. Oh, wat zit daarin? Ik heb namelijk rommedoekjes uit Maastricht metgenomen en ik heb het idee dat hij in Italië door een enorme markt Ja, ik wil een boeken heen naar Italië. Boah. Dan rie je nog die klusbus vast in het zandje, strandje. Wat stinkt het? Oh, jongens, wat fijn dat er op dit zit. Maar ik moet nog vlot naar het huis, anders ben ik over dit. Oh, dat kun je al geit. Dus wat ik het goed begreep, de heren van de klusbus Oesborn. Eindelijk. Welkom in Italië. Ja, lekker 3 kerels die van aanpakken weten. Volgens mij is hij wel een mun. Oh, gewoon, wat een strongs. Ben ik op de wc, trek ik deurig, maar geen wasser, trek ik nog eens een keer deurig. Kom ik de ganse speulbak eraver. En de mensen wisten wat er allemaal naar boven kunt, want het riool is verstopt. Nee, dat hoef ik niet te wisten, nee, inderdaad. Maar wie kennen de gasten nog roes gaan? Heren, zonder alles uit, u huurt het. Er iets de klus is het opgraven van het Romeinse strongsriool. Ja, alsjeblieft. Ik weet niet wat er zit, maar een leuk taaltje, dat keuls. Zeg, jong, luister, dan moest ik gewoon eerst even de bon aftekenen. Hè? Want als de bon niet getekend is, dan doen we de klap van de bus nog niet op. En de veurikosten, die is altijd cash. Kieke. En Born, Italië is 2 keer 1200 kilometer. Ja? Is 1295 euro. Nou, dat maakt met die angerkusten is... 3600 euro, maar matstig. 4000. Met of zonder BTW? Wat is hem voor? Met of zonder BTW? Heren, moet dat nu allemaal zo officieel? Wat zou je ervan denken als het Netteke eens lekker gaat verwinnen met een heerlijk uitgelopen rommedoekjesje? En daarbij een kaartglas bier van de Ivro Mins. En wie weet wat er nou nog allemaal staat te gebeuren. Dan kunnen we die bon toch wel vergeten, toch? Ik bedoel, Veer en Remun doen sowieso niks met bonnen. Laat de bon nog maar zitten eigenlijk. Oh, maar gewoon geen BTW, daar gaan we gewoon niks voor af te trekken. Kijk eens zo nog wel even naar de Keutelkanaal, mannen. Ja. Wat zit hij? Wat zit er? Wat zit er? Wat zit er dan? Wat zit er? Wat zit er? Wat zit er? Ik verstond niet man, vergeet het niet. Wat moet er? Wat moet er? Wat moet er? Wil wie de moeilijk kan, en wat bedoelt er? Wat zet die? Wat zet die? Wat zet die? Wat moet in die dan? Zeg mij wat hebt die? Elke schrik heeft zo zijn eigen tol. Maar weer wat scholen ze allemaal. Ik zat mikjes op een stupje, zo neben Jup, zo richtig zitten stup. Er zag weer maken samen hyplezeeën met vaste loven en 4 glazen bijen. Al klinkt dat schwab en heel beschaafd, toch vroeg ik mij nog wel eens af. Wat zit er? Wat zit er? Wat zit er?
Wat zit er, wat zit er, wat zit er? Ik verstond de man, de ene meter. Wat moet er, wat moet er, wat moet er? Wie de moeilijk kan, wat bedoelt er? Wat zet die, wat zet die, wat zet die? Wat moeten die en dan? Zeg mij wat hebt die? Elke streek het zo zijn eigen tol. Maar weer verstaan ons die allemaal. Zag jij dat bij ons in Limburg? Werk alle plat, nee maak dich maar niet druk. Zo houdt de wereld dialect in ere. En zullen zeker ons kennen dat toch leren. Al klinkt dat schoon en heel beschaafd. Toch vroeg ik mij nog wel eens af. Wat zit er, wat zit er, wat zit er? Ik verstond de man, de ene meter. Wat moet er, wat moet er, wat moet er? Wie de moeilijk kan, wat bedoelt er? Wat zet die, wat zet die, wat zet die? Wat moeten die en dan? Zeg mij wat heeft die? Elke streek heeft zo zijn eigen tol. Maar weer verstaan ons die allemaal. Elke streek heeft zo zijn eigen tol. Maar weer verstaan ons die allemaal. Als toen nou even het gereed zou moeten buspas en doe drugs het materiaal. En wat drugs ze zelf dan, Ja, joh? dan kunnen ze... Wat zegt ze? Ik draag de verantwoording. Ah, miei amici Irlanda, benvenuto nel nostro campeggio, eh? Fantastico. Tony, Berlusconi. Ah, burgemeester. Sì. Ah, Ron, Don Ron. En Giovanni. Ja, Sharpe Giovanni. Angenehm. Non importante. Angenehm. Do you have the contratto per the campeggio? Sì, il contratto, Ron. Contratto. È molto importante. E fattura. Fattura? Sì. No, fattura. No. De moneta onder de tableau. Wie zei ze dat? Zwart geld? Ja, ik zoek er eens even op. Oh, wat een knappe man. Oh, nou weet ik, zwart, dat is negro. Ja, dat had ik kunnen weten. Ja. Dat heb ik alleen geen jaren niet meer gezien. Zo gaat dat bij ons in Remeun niet rondje. Dat is orgastisch. Ik bedoel, fantastisch. Hi. Ik ben Netteke. Netteke, meneer spreekt alleen Italiaans. Ja. Oh, een Italiaan. Hi, je suis de Netteke van Remeun. Roermond. Zei ze dat? Laat me maar eens even. Roermond, kom eens even. Roeren. En dan mond, bocca. Roeren. Scusa, non capisco. È bella. Bella, zo heet mijn man. Dat is Netteke. Signor Berlusconi. De prijs van de campeggio is much too high. Ja. Dat is, de riolering, de cloaca is kaputa en de reparatura costa molta moneta. Daar moest je vanaf. Ron, sì. Hai presente il campeggio completo per 45.000, but I'm gonna make you an offer you can't refuse. 50.000. Do we got a deal? 50.000. Mille, wacht even. Mille, Whirlpool, Sanusi. Deal. Grazie. Deal. Vamos alla notario. Nee, wacht even, Ron. Alles tutti op zijn tito, hè, Tony? Lief, Netteke, du sprichst toch wirklich Gagentalen. Echt. Wel, ik spreek heel goed body language. Body language.
Scusi, wat kantoor. We are not open. No, non aperto. We are not open. Oh. Miei amici di Londra, they come every year, tutti anni. Tutti anni uit binnenkomen? Yes. Tutti anni. We are not open. Ja, maar Ron, kijk wat leuk, dat zijn gewoon echte hippies. Ja. Zeg, hi, I am the Netteke. Where are you from? We're from Heerlen. From Heerlen. Oh, so why are we talking English dan meteen? Ja, dat weet ik ook niet. Nou, laten we gewoon ouderwets onze aankomst in Italië vieren. Ja, vieren fiesta, dat ding toe. Aan die arbeid Netteke. Kom. Scusa, to make the fire, you must pay comunità mio in €500. 500 euro's voor dat feiertje. Mijn god. Amigo romantico. You do for me toch wel een little uikske toepietje, no? Okay. I make it for you. €200. Oh, yes. Alles paletti? Sì, paletti. Ik zag al allemaal dat kerkroosje het internationale taal is, ja. And you know, Tony, these beautiful people, they are also from Holland. Net wie ik. Ja. Beautiful people, you live in the same world as I do, but somehow I never noticed you before today. I'm ashamed to say, beautiful people, we share the same back door and it isn't right. We never met before, but then we may never meet again. If I weren't afraid you'd laugh at me, I would run and take all of your hands and I'd gather everyone together for a day. And when we're gathered, I'll pass buttons out that say, beautiful people, then you never have to be alone, 'cause there will always be someone with the same button on as you, including in everything you do. Beautiful people, you look like friends of mine, and it's about time that someone said it here and now. I make a vow that sometime, somehow, I'll have a meeting, invite everyone you know. I'll pass out buttons for the ones that come to show. Beautiful people, then you never have to be alone, 'cause there will always be someone with the same button on as you, including in everything you do. He may be sitting right next to you. He may be beautiful people too. And if you take care of him, then maybe he'll take care of you.
'cause all of the beautiful people do. And you're a beautiful people too. Johnny, Netteke, Nigel. Jongens, stel ik even in een rij. Oh, Geetje, hey Geetje. Even in een rij. Geetje. Beste stafleden, welkom bij deze eerste nulbriefing. Vuur hand een aardige challenge voor ons leggen. Deze camping die moet namelijk binnen no time omgetoverd worden tot een 5-sterren resort met een vacation experience in optima forma. En met de first class appearance van een TFAF. Een TFAF. Wat zit hij? Volgens mij vliegen voor eerste klas naar de TFAF of zo. Alleen maar u met het nodige kleingeld kunt hij. Oh ja, mijn Berlusconi is er ook zo'n ene met het nuttige kleingeld. Kijk wat ik allemaal al van hem gekregen heb. Ja, en vooral nog de syphilis niet vergeten. Ach, wat best ik toch een misselijke vent ook weer. Doe Grieniezer. Ron, vertel me nu in godsnaam wie ik met zo gek moet samenwerken. Dat kan ik nu vertellen. In de rij. In de rij. Johnny, du bist der gastheer. Netteke, du bist chef d'animatie. Nigel, du is de bach. En wat is du dan? Ik ga de overall visie. Ja, okay. Maar wij hebben daar die vettige vlees poetsen en de lakens verscheunen. Verscheunen gekant. Ik trek me gisteren nog een ring onderbox aan. Johnny! Ja. Johnny! En ook al had ik die eigenlijk gaan het nodig, hè. Johnny, mag ik even de aandacht, ja, maar dan rug ik even eraan en dan denk ik... Wat stoer allemaal rugs, dat interesseert geen, jong. Wensen maar net denkt dat ik zo'n kamermeisje ga worden en dat ik ben zo'n scherpe Jeroen Pauwing aan me ga staan. Hebben we dan ook niet echt een paar cent over om in het dorp een kamermeisje te huren? Ik zou het mijn Berlusconi kunnen vragen. Ah, yes, my darling. Och, het is er met een kleine latte macchiato. Un bacio piccolo. Oh, you smell like cheese. Yes. Dat is net Netteke, dat is het riool. Berlusconi, do you have a room girl? A room girl? Yes. Yes, this is my bunga room girl. Oh, yes, I am your bunga room girl. Aha, dus du bent het kamermeisje. Kom. Oh, nee, wacht even. Nee, dat is niet de bedoeling. Nee, Ron, nee, ik ben een... Oh, eindelijk pries. Vliegen aan. Kom snel. Even kisseren. Hallo, hier zit. Vernoos uit herten. Oh, herten. Dat is net niet Romein. Nou, meneer Vernuus, ik zie dat je een prijs gewonnen hebt. Ja, de postcode kan je een heel verzorgde reis naar Italië. Italië?
Met verblijf op een rustieke 5-sterren strandcamping. Ronnie en Giovanni. Met zeer vriendelijke Limburgse bediening door gastheer Ron. Had hij dat gezegd? Op de website geschreven, de verrekkeling. Oh. Nou, meneer Graus, dan hebben we weer even een klein probleempje. We zijn namelijk nog niet helemaal open. Helemaal niet. Maar ik denk dat ik voor u de bruidsuite in gereedheid kan brengen. De bruidsuite? Voor hand helemaal geen bruidsuite. Waar wil ik gewoon zuiver lakens bij u op bed? Ons bed? En een vreemde kerel tussen ons in? Nee, niet tussen. Ik hier slot maar zo lang op het strand. Op het strand, maar dan krijg je de zand tussen de batsen. Meneer Klaus, maak u geen drukte. Het werd allemaal geregeld. We zijn zo terug, hè. Even weg aan hem. Oké, Ja, maar voor hand hebben we geen bruidsuite. Wat een chaos hier, zeg. Dat ben ik niet gewend van de postcode loterijen. Dat is misschien wel leuk om te vertellen. Ik ben deze dag in de gezet aan het kijken. Dus zie ik bovenaan in de gezet staan. Roken is dodelijk. Gelijk gestopt. Vorige week loos ik in de gezet. Alcohol is dodelijk. Geen een druppel meer gedronken. En van het weekend loos ik in de gezet. Seks is dodelijk. Nou, ik zeg, ik bied ze vandaag. Er is geen gezet meer. Ja, en de vrouw die was net naar dat programma aan het kijken. Heel Holland bakt. Kijk er ook wel eens naar heel mooi heel. Ik zeg, schatsie, wat zullen we doen? Zal ik voor die een taart bakken of zullen we nog eens een nummerke maken? Och, zegt ze, laat eens nog maar eens een keer een nummerke maken. Ik zeg, ja, maar schat, en doe heb zo geen taart. Ja, zegt ze, maar ik heb me sneller gedoucht als de ganse keuken gepoetst hebben. Hey, en ik wil net de televisie. Hoe doe je? Ik wil net de televisie. Geet de bel. Steek de Gaston van de postcode loterij bij ons aan de deuren. Goedenavond. Ben jij al eens in Amsterdam geweest, zegt er? Ik zeg, ja, er wonen alleen ex-profvoetballers en prostituees. Ho, zegt er, mijn vrouw, die komt uit Amsterdam. Ik zeg, oh, en wie lang heeft die dan gevoetbald? Nee, zegt er, ik kom u de cheque brengen. Hey, ik roep gelijk in de keuken door de vrouw, zij beroerd met boterhammen smeren. Ik hoop morgen niet meer op te werken. Toen zei Gaston, wat doe jij voor de kost? Ja, ik zeg, ik ben perschef bij Appelsientje en... Zeg, wat doe jij dan al langer? Ja, ik zeg van tevoren altijd in een Volkswagen garage werk. En toen zei de baas op een gegeven moment, als ze uit zichzelf weggeest, dan kreeg ze een nieuwe polo. Ja, wie is toen met een slag hoog gepakt en zei, wil ze erin met kort of met lang boeren. Ik ben zelfs nog in een tijd lang pizza-courier geweest. En alle soorten pizza's bezorgde. Ik heb de quattro formaggi, de napolitana, de bolognese, de shawarma, de picasso, de rustica, de pesto, de spinazie, de salami, de Sanremo, de stromboli, de bambino, de margherita, de americano, de pepperoni, de marina, de vulcano, de mafioso, de tutti frutti, de pavarotti, de sensazione, de mozzarella, de quattro stagioni. Hey, en al die pizza's, die hoorde ik bij de Lidl. Ja, die worden van dokter Oetker. Kent je wel, hè, dokter Oetker? Ja, de naam dokter Oetker, die hebben ze nu veranderd in dokter Utker. Ja, ik hoop dat ze dat met de koetjesrepen niet gaan doen, hè. Dus
Toen zei Gaston, heb je al eens wat gewonnen in een loterij? Ja, ik zeg, ik heb 1 keer met kinderen in zijn wc-burstel gewonnen. Maar ja, de 4e dag was ik toch alweer wc-papier aan het gebroken. Hè. Ja, zegt er, dan heb ik goed nieuws. Want vanaf vandaag word jij de gelukkigste man van heel Limburg. Ik zeg, nou, dat kent toen mijn vrouw nog niet. Toen gaf er mij de cheque. Ik zeg, nou, denk je, Gaston, nu val ik wel in een slag over de balken en de norm. Jo, zegt er, dan schenk je toch wat aan een van onze goede doelen. En nu heb ik gelijk van de PVV van Geert Wilders een nieuw touringcarbus gekocht. Ja, om onze Geert het gevoel te geven dat er 56 zetels zijn. En toen heb ik midden in de nacht, bij mijn euvelbuurman aangebeld. Die duikt met een sloperig gezicht op. Ik zeg, moest eens kijken, ik heb de postcodekanje gewonnen. Ja, zegt er, dat had ze me dus zeker ook morgen vroeg wel kunnen vertellen. Ik zeg, ja, maar ik wil niet de enigste zijn, dat wordt dan heel nacht verwakkelijk. Ik zeg, mijn vrouw die druimde 's nachts al weken dat ze met een miljonair getrouwd wordt. Ja, zegt er, dan doe maar blij, want die van mij, die denkt dat er vandaag als ze door de stad lopen. Ik denk, nu ga ze naar de bakker, dan trakteert ze nog 1 keer bij mij op het werk en dan pakt ze die ontslag. Toen zei die bakkersvrouw, kan ik u helpen? Ja, ik zeg, doet mij maar wat op een raam geschreven staat. Dan zegt ze, wat staat dan op een raam geschreven? Ja, ik zeg, brood, banket en lekkernijen. Dat gaat moeilijk hier. We hebben toen die Limburgse fly in de pauze houden opgegeten. Toen ben ik naar het kantoor van mijn baas gelopen. Heb ik de secretaresse bij hem van de sjoerd afgereten. Zijn veut van het bureau afgeduwd. De sigaar uit de mond getrokken. En toen heb ik mijn ontslag gepakt. Je houdt het gezicht, mensen. Je houdt het gezicht van mijn baas. En ze moeten zien. Hij keek mij aan alsof bij hem onder het melk drinken de koe bovenop het gezicht wordt gaan zitten. Toen heb ik zangerdaags de baas nog eens gebeld. Ik zeg, mocht ik Vernoos misschien even aan de telefoon? Jo, zegt er, dat werkt je niet meer. Ik zangerdaags weer gebeld. Ja, zegt er, wat ligt ze toch de hele tijd naar de Vernoos te vragen? Ik heb die nog een keer of 10 gezegd. Dat werkt hier niet meer. Ik zeg, joh, maar ik hoor dat zo graag dat Geer dat zeggen. En dan zien we er nog met de ganse familie. Met de ganse familie. Een lang weekend in Londen gaan shoppen. En verlopen door zo over die winkelstraat. Kies door, zegt de vrouw. Wat een chic lingerie setje. Ik zeg, schat, we moesten eens kijken wat alleen al bij de BH steunt. 18 pond. Wat zegt ze tellen? En het is gewoon naar het Nederlands. Ik zeg 9 kilo. Allee, dan komen we er ook in een zwaar wat tegen. Zet er you hier op vakantie? Ja, ik zeg, wat mijn you dan? Dat ik hier voor mijn plezier rondlopen. Zet er you hebt niet een paar pennies om wat te eten te kopen. Ik zeg, kan you maar werken? En dan, zegt er. Ik zeg, dan kan you koop je eigen eten. En dan, zegt er. Ik zeg, als you dan nog geld over hebt, dan zit you dat op de bank. En dan, zegt er, ik zeg, when you have enough money, you wordt lid van de postcode loterie. En dan, zegt er, ik zeg, you koop een stuk of 10 lots, want daarmee steun you de goede doelen. En dan, zegt er, ik zeg, when you have a lot of luck, you win in the big prize, you put the money on the bank and you krijgt zoveel rente, you hoeft never nooit meer te werken. Wat een flauwekul, zegt er, I work no to go not. En dan wil ik maar wat zeggen, mensen. Geld maakt niet gelukkig.
Het zorgde alleen voor een hoop consternatie. Sint Geer door maar blij dat ik het gewonnen heb. Zo, dan ben ik toch eens benieuwd of dat... Wie dat met die kamer gaat zitten, die... Sì, signor Natike, sì. Ja. Signor Maus. No, me chi? Sì. Grazie, prego. Dank je wel. Nou, meneer Loos, we hebben het helemaal geregeld voor u. We hebben hier fijn in de buurt een hotelletje voor u kunnen boeken. En de kofferboy zal voor de koffer zorgen. De kofferboy? Ik dacht het toch net. Ik laat me jij toch net commanderen door zo'n animatiedame. Is dat er nu? Animatiedame? Nou, meneer Roos, kom maar. Even goed nog een heel fijn verblijf in Italië, hoor. Oh, Tina, ik voel me een pokkel niet meer. Ja, en ik heb het op mijn heupenlies. Jongens moeten toch verdomme weten of we fatsoenlijke bedden nodig hebben. Dat is onderdeel van een arbeidsovereenkomst. En ze zo weer het gaans jaar door op de rug moest liggen. Hoi, wilt je gaat het drinken? Ja, lekker, jong. Doe ik me een druge prosecco geven. Een prosecco? Ja. Dan moet ik wel even kijken of er echt op de kaart. Is goed, jong. Verdien, jong, dat bubbelt zo lekker. Jongen, zeg, wat een apotheek. Ja. Voor het liekent zich wel een halfwerkplaats. Dacht dat we goed in de loop zouden zetten, Lies. 10 avonds zien even eens rust. Niet voor de poppen. Zo, goedemorgen dames. Ach, toch, kapperson. Jong, Lorenz, wie mich mijn perruquière moet soigneer mich die dadelijk eens. Ja, dan kijk ik dadelijk even naar, maar ik moet eerst even naar de stranddouche kijken. Die kregen we net aan de gang. Ja, schoon, jongen, het heet geen spooruur voor de vakantie. Oei, dames. Sorry nogmaals, de oprechte excuses hè, dat je in de receptie had moeten slopen en dat we nog niet echt open worden. Hè. Excuses, meermaals. Maakt niet uit, jong. We zijn gewend om te lopen, ja, Tina. We hebben al op zoveel plaatsen gelegen, jong, dat wil ze niet weten. Lies, loop weer vandaag hebben? Hé, is dat niet de Berlusconi? Oh, met deze uitgeworden. Ik kost hem dus niet meer terug. Dag, jong. Er staat nog een rekening van die geopen. Oh, sorry, kind. Huurt hij bij dich? Dan heb ik niks gezegd. Wat moet die pot nou mee? Snassing. Zeg, kind, pak je een andere tegel, jongen? Dit is ons plaats. Laat mij, Lies, we hebben vakantie. Ah, Ron. Berlusconi. Sì. Kijk, hier is de moneta voor de campeggio. Cash. Is dat tutti geregeld nu? Yes. Now this beautiful Campeggio is on your name. Wow! Yeah. Grandioos! Champagne! Prosecco! This is a nice camping. You know I don't like hotel. One morning, in a bigger hotel in Maastricht, I went down to have my breakfast. I tell the waitress I want a 2-piece toast. She only brings me 1 piece. I said, no, I want a 2-piece. She said, if you want 2 piece, then you have to go to the toilet. I said, no. She said, you don't understand. I want 2 piece on my plate. She looked at me and she said, you cannot piss on your plate. You, sir, you are a son of a bitch. The lady, she doesn't even know me, and she calls me a son of a bitch. In the evening, I went to Chateau Nercan because they wanted a star. The waitress, she comes, she brings me a spoon, a knife, but no fork. And I tell her, I want a fork. She said, yes, everybody want a fork. I said, no, I want a fork on the table.
She looked at me and she said, "You cannot have a fuck on the table. You, sir, you are a son of a bitch." I was very angry, so I went to the checkout, and the man behind the desk, he told me to have peace on you. I said, peace on you? Peace on yourself, you son of a bitch. I'm going back to Italy. Oh, no. My poor man. Wat hebben je al niet metgemaakt? Scusa. Hello, I see that the bar is open, but no. You don't have a drinking license. You got a problemi with the carabinieri. But I can arrange it. How much nu alweer? For €500. Vieze groene Phoenix Futser. voor. 500. Ja, maar rustig. Oké? Tutti geregeld? Now drinking is no problemo. Alles tutti geregeld. Yes. Oh, heerlijk, Ron. Nu is de camping eindelijk van u. Oh, I love Italy. Oh, my darling amore. Yes. Will you please sing voor mij een little canzone van Italy? No. Oh, prego. Okay. I sing for you because I'm a real Italian man. Yes. Sono italiano. But no extra money. No. Forget it. Italiano, vero. Oh. Italia gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con 8 radio sembranello mano destra, una canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i suoi artisti, con troppa America su manifesti, con le canzoni, con amore, con i chiori, che un più donna sembra meno sole. Italia, buongiorno Maria, con occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. L'Italia che non si spaventa e con la crema dal barba l'almenta, un vestito gessato su blu e la muffiola la domenica di blu. Buongiorno Italia che con ferri stretto, la calda 9 no primo cassetto, una bandiera tintoria, non c'è 100 giudicare soria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. We gotta sing it insieme. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Na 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 na, come on, sing along, here we go. Na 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 na, na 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 na, na na na. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, sono un italiano
Hij verstond er geen kloete van. Ik hoor niet. Oh, wat was het toch een echte homo. Wat? Een homo? Nee, homo. Dat is Italiaans voor man. Ja. Kom eens even met. Ik vertrouw dat Toni niet. Hast ze hem alles het klingvlees kunnen kuren? Maak dich toch nu maar niet ongerust over. Hadden dich allens gevraagd wie zo 's morgens die eitje wilt hebben? Huh? Hel gekookt, gebakken of bevrucht? Echt, wat besticht. Du wirst met een minuut vervelender. Du bist gewoon jaloers, du nicht, du. Weet je wat? Haal dich maar met die ei horen op. Dan bist je goed bij. In plaats van met mij is de laatste keer. Wat ben ik blij dat ik binnenkort helemaal niks van mijn te maken heb. Tony, kom hè. We gaan met de Ferrari. Naar Milano. Ah, Milano, you will like it. Stichter Gladianus nu uitlegt dat John de cursus gebarentaal heeft gedaan, dan kennen we hem best voor Dutchje wat er sport. Vertel alles gaat tekenen. Oh ja, dat klopt. Ja. Nou, de financiën die willen we eigenlijk als volgt doen. We willen subsidies aanvragen voor ongeveer 50% van het hele bedrag. En voor die andere 50% willen we ons richten tot de goede doelen. En we zijn al blij dat die goede doelen eigenlijk al een beetje hebben toegezegd dat ze die hun 50% willen. Wat zegt ze toch te doen, want er ligt zo'n haan. Een haan is dit? 50% is dit? Is dat 50%? En wie deed ze dan 25%? Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra en Rabobank.